Ik heb steeds aangegeven dat ik geen kandidaat ben. Is niet aan de orde. Ik ben wordt niet benaderd? Nee. Was hij nou zo naar tegen jou? Nee, tegen mijn collega Joost Heijmans. Ja. Het is natuurlijk geen functie waarvoor je solliciteert of een formulier invult of inderdaad kandidaat bent. Sommige mensen zeggen wel, zoals Blair en Juncker Luxemburg, van ik wil het wel doen. Dan ben je zeg maar kandidaat. Maar Balkenende heeft dat niet gezegd, is in die zin ook geen kandidaat. Maar tegelijkertijd is hij wel kandidaat in de zin dat heel veel landen hem wel graag daar willen hebben. Het is bij ons niet aan de orde. Ja, en niet aan de orde. En kijkt u wel weer zo vrolijk. Ja. Kunt u zeggen... Reclameslogan van het CDA geworden. Het is niet aan de orde. Ja, nogmaals. Het is een groot gezelschapsspel. Wim, hou op. Hij is geen kandidaat. Wim, hou op. En er is nog geen verdrag. Pak hem aan, Frits. Nu ben jij. Het doet me denken aan toen ik voor het eerst bij je kwam, toen ik hoorde dat jij na 23 jaar Kamerlidmaatschap het Binnenhof wilde verruilen voor het Europees Parlement. Dat jij waarschijnlijk de nieuwe lijsttrekker zou worden. Toen zei je ook tegen mij, het is nog niet aan de orde. Want het partijbestuur is nog niet bijeen geweest. Die is nog geen kandidaat. Jan-Peter Balkenende is geen kandidaat. Nee, en maar... als dan vragen, Frits, dat heb je mezelf geleerd. Hè? Want toen Vroeger, jij kwam werken, zei je tegen mij, Wim, Zo'n pijnpuntje dit. Ja. Cursus gehad in welke functie? Ja. Frits, Ik was vanmiddag bij Ben Bolt, oud-minister van Buitenlandse Zaken. En die zei van, hij is zeer geliefd daar. Hij kan het heel goed. Ze willen hem eigenlijk hebben. Het is nog een beetje een schaakspel of hij het kan worden. Maar als die taxi voorkomt, dan moet hij erin stappen. Hij moet het gewoon gaan doen. Ja. Als ik tussentijds mijn positie kan verbeteren, moet ik dat kunnen doen? Ja, dat is een verkapte als-dan-vraag. Nee. Hij is Ik heb er ook bij gezegd dat je dat wel geloofwaardig moest doen. Ja. Frits, coach hem nou even door. Wim van den Kamp is Europarlementariër. Ja. Dat is hij zo'n 100 dagen geleden geworden. Het Oranje Beraad is een bijeenkomst van alle 25 Nederlandse Europarlementariërs. Van verschillende partijen. Van verschillende partijen. Ik stel me zo voor 1 keer in het kwartaal om gezamenlijke Nederlandse belangen te bespreken. Ook het imago van de tomaat is aan de orde gesteld in het Oranje Beraad. Zeker. Dat klopt. Ja. Wat is er mis met het imago van de Nederlandse tomaat? Nou, dat was buitengewoon vervelend. Maar er waren Duitse collega's, overigens niet van de Christen-Democraten, die in de vakcommissie Interne Markt weer begonnen over de plastic smaak van de Nederlandse tomaten. Misselijk. Ja, nou was je chansonnière. Zit je nu alweer vast aan een volgend etiket eigenlijk? Ja, het lijkt er wel op. Ja, welke is dat? Popmuzikant? Popmuzikant, ja. Toen ik begon met het project, toen dacht ik ga een popplaat maken om echt ergens vanaf te gaan. Waar vanaf? Van de kleinkunsttraditie. Dus nog meer dan een taalswitch wilde ik meer een genre-switch maken. Er staat ook beeld op jouw site. Misschien moeten we daar even naar kijken en dan even praten over hoe maak je een liedje. Zeker als je zegt dat is eigenlijk heel erg nieuw voor me. Dus meteen bedoel je? I've been working like a dog. Zijn er ook nog Ik wil naar huis? Ja. ik heb vanaf september elke maandag ben ik gaan liedjes maken met Jan van Eer. Ja. En dat was in zijn huis. En nou, we zijn elkaar wel echt meerdere malen in de haren gevlogen. Omdat, ja, ik weet niet, je wordt echt geconfronteerd met al je onzekerheden en al je... Nou ja, en al je vluchtgedrag, dat, wat jullie dan net zien. We gaan praten. Eerst receptservice. Ja, dan. Hoe weet jij dat dan? Kom er maar aan. Als Klunt zegt receptservice, dan krijg jij receptservice. Kom op dan. Zaterdag begint de maand van de spiritualiteit. En jij hebt een essay geschreven tegen de dictatuur van het atheïsme. Als je de gezaghebbende media volgt, dan krijg je wel de indruk dat als God of, hoe noem je het, concentratie, maar gewoon iets tussen hemel en aarde, dat als je daar nog in gelooft als weldenkend mens, dat je toch wel volledig van de ratten besnuffeld bent. Het komt natuurlijk vaak dat mensen ook met van die poezelpraat aankomen. Van ja, ik geloof wel dat er iets is. En dan wordt volstrekt onduidelijk wat dat iets is en wat dat geloof eigenlijk precies is. Waarom is dat poezelpraat dan? Misschien omdat het onduidelijk is. Zelf in het boekje haal je ook de geschiedenis van jouw vrouw erbij, die is overleden. Anders zou ik er niet over begonnen zijn, maar je zegt, ik stond naast haar bed en ik zag hoe zij stierf. Zij was gelukkig dat ze in Nederland leefde, dat ze ook kon kiezen voor euthanasie. Zij ging echt met een glimlach de dood in. Ik wil niet zeggen dat ik dood wil, maar ik was een stuk minder bang voor de dood dan anders. Voor mij zag er op dat moment zo uit alsof ze overging naar... Nou, jaren later, dan ben je ook wel sceptisch en denk je, ja, wil je dat niet gewoon geloven? Maar en?
Nou, ik neig nog steeds meer... Het antwoord, ik neig meer naar... ik geloof meer dat er wel leven na de dood is. Op wat voor manier dan ook. Jullie zijn ook weer zo bezig van... Ja, maar praat je dan nog met je vrouw? Waar is ze dan? Nou, dat is toch geen rare vraag? Alsof je praat tegen een goochelaar. Van waar is hij gebleven? Nee, het gaat of je nadenkt over Frits, de vraag die ik stelde... daar begon ik door te zeggen, ik bedoel het niet plat. Het is de bewijslast achter van, waar is ze dan? En als ik niet weet... Ja, wat natuurlijk, jij weet ook dat ik je niet ga zeggen, nou, daar links achter. Ik vroeg, weet je, heb je daar een idee bij? Nee, maar je weet ook wat het antwoord erop is. Het zou toch heel gek zijn als ik zou zeggen, ik heb nieuws voor je. Ik weet dat. Dat kan niet. Dat kan niemand weten. Nou, er zijn heel veel mensen die geloven in een bepaalde christelijke godsdienst... die geloven dat die mensen in de hemel zijn en dat ze daar gelukkig zijn. Dat ze daar